Hey. Dit is zo braaf, hè. Oh, zo braaf, hè. Ja. Hola, guapo. Hola. Simbad. Stil. Kom maar. Pas op, hè. Hi, Vent. Hey. Hi. Hi. Even snuffelen. Ja, even snuffelen. Goed zo, hè. Goed zo. Oh, goed zo, Vent. Ja, lekker, hè. Is best lekker, hè. Ja, is best lekker, hè. Moet meer aaien? Moet meer aaien? Ja, meer aaien met jou. Moet ik meer aaien? Oh, moet ik nog meer aaien? Moet ik nog meer aaien? Oh, lekker, hè. Ja, is dat lekker? Oh, is dat lekker? Ja. Zeg eens, was dat zo lekker? Ja, kijk. Ja. Ja, papa. Goed zo.